sabi pede lutude, ja sabi pede bakade. Quintaki anabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Quintaki dei kataki direct yere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi idea so baka anga Quintaki. Kolio baka. Economu poco. Baka mane polio baka. It's nonsense. Oké, Ujani. Kita gaan maken die live op je radio. En natuurlijk we willen alles maar mooi zien door die. Dat was morgen voor 5 juli 2021. I bet they want today. Hey, yeah, want today. De wat ik te mes citizani te vende citizani da city ede. Nee, absoluut. Ik denk mezelf ik ben mes aki in taki, maar mi brengt die taki mi de zo. Ja. Voor presenter aki in taki die baka. Want hoe weet ik ook een vakantie, ik heb ook melden. Weliswaar op mijn man en ik op het dek. Want we waren niet uitlandig. Je weet maar je meestal te. Ook ik op vakantie dan, maar ik denk dat we gaan uitlandig. Maar nee, hoe ben je? Je kon de ja maar. Isabi, ik kwam een beetje vakantie, een beetje rust bouw in en dat. Bedasa niet even meke OABD want today. Maar de baka natuurlijk, ik kan of een boom voor piki buurvrouw, een voor piki buurman, een voor piki overbuurjongen vie, een voor piki de vrienden vie, dat je bag die de live baka. En natuurlijk, aya zo het dat je de tolivui, abaka dina, aya kintaki. Ayo is die was je chain kon ala de biggest man voor me die bel me. Den teni pasa wi baka ya vi tawa di no be kija bos kopu dat de bel mi tawa anga varma itaking bezorgde stem en die zentaki de naki de taki zandu bahagili ne komo nee mata pa programma omdat a programma na wasan sang u comité winning. Ja, en te comité you na wanzani dan je hole azani. Maar umo geven wel toe dat je zonde je de zo je de pe we abi van odu voor een picking vakantie los to ai de picking zo je visa bi va libide. Isabi te wo kote dan abondaki je bouw een picking rust in en dat die bij geval ik fout taki. Maar ubreiti ala desma die aandacht dawi die zeker kan de nobeja boskopen op tijd en die mekken heb ik zo zorgen we begrijpen dat die en hoe waardeer dat die ook toe isabi waardeer dat die namens hi redactie voor het programma gigantang van PCD natuurlijk hoe ben je dan volg de zansang gebeur en nu kon de sansang ontwikkelen zevi vooral desma naar buitenland België, Nederland, Frankrijk zevi kiezen telefoontjes komodo dat de man emesu tabarayo maar we zijn er weer hoe de aan bakka en natuurlijk aan haarzelf de sosu aan haarzelf de kracht aan haarzelf de vibe aan haarzelf de interactie we hola santa dus panyabos kobugodo no weli panyagodo efuna miti bir vrouw efuna app efuna na chat yo chatting efuna wa sms efu na bel yo bellen gewoon ana tobi ma panyabos kobu taki bagili de baka dikana bagili te wayu do we zijn nyatjosu we zien hij niet de cellen huis.
we zien dat de bouwbaan vooral de man de go break tag maar ik bagili no ma break voor nee sudimo te weet ik ja break bagili da usap taki na we kos dona we aligi da we te ka energie fu kocha to de deel van woko e fu na kap de man be woko e fu na schuur de man be schuur dat de man ka ba aligi bagili zo dat de man danya energie fu har goddo zo le de man tapu se biu ban de bay hanya goddo half 8 poti wan piki lampu omdat de man te ka energie isabi mi sapta que de man mezu ala de di passa maar de ne bagage que volta aqui o betekent wan piki vakantie isabi en natuurlijk o rust bon uit. O rust bon uit en o kom bakanga meer energie dan sang ube verlaat aan speelveld, om het zo te zeggen. Isabi. Ook toe, min bali wan speciaal odi natuurlijk alla de gama voor mi me bali jodi, alla de speki, gama na okanizi, aloko, de inheemse voor wie. Gama na matawai ai wan special big up min Senegal gama vum de want a gama ja maar mi stellen o zeer op prijs op een of andere manier a gama sene wan special odi kon gimi en dat mi bewaardeer ja dat na lespeki gama voor mi na Quinty sorry ja en mi waardeer dat die ja dat a gama sene wan special odi kon gimi en wan boskop ook toe die doe bon, die kakami ik een bus konne picking, die de outdoor na gama ook toe. Je ziet, dus dan zie je dat ik een speciaal big up misende, die alle de gama, maar natuurlijk wat extra one, maar dat ik go met die alle speki gama voor je, na Quinty ook toe en natuurlijk alle de ta gama, die tampa we bakka de kaptein. Je respecti ere kapten souvenir maar ook toen na mi mati na mi gambala aso mai kainya wanse te wansan dia mai lelini amai nakimi wantu injectie taki bagili apiside iko piki so kolon holien so of bagili fai denki va piside dus ala de gan wan di wabitu we zijn ja big up gide man isabi omdat de mai sturen bij ook toe en zani omdat voor abe de voor wan voor sevi dan natuurlijk uno denki taki de stappen die we maken vooruit, hoe we oma maken de na fasi. Nee, maar wat u gaan want de minom lei, de man als de man is sturen bij, als de man e give informatie van hoe moet je usevi, als de man ledi usani en dat we appreciëren en dat we breedi taki de man luku, de man e fika ook gewoon de man beo taki, de man bonki gide leo gewoon nee. Gambala pakosia maja Europa mana op de voet. Ja bu mi vareka Julian weet ook toe. Ja, vareka waf de man samlo bi bella so hij bel mi ook toe. Afiankoi na mansa altijd de man volg op de voet en altijd de man stuur bij en dat we waarderen. Als ook toe met tama de die nog kan Rafum bigi kaya ne ada une kaba. De mij sturen bij. En de mij liever de bijdrage ook toe. Isabi en dat we breeden aan de zande. Isabi dat u de aan zo de baka. En laat de man die bij denken naar Sandoui of hoe nou weet ik veel. Nee, nou gewoon een oprechte vakantie. Denk je hoe verdien. Hoe betekent? Maar de aan zo baka voor presenteren. Dus welkom aini aki taki agabagi tapuna 99.7. Dus dat wat aki ibi bakadina wanyu David chen ayu radio banja da je hali kitoli da je belkom je appkom anato bina precies que vou beguen doen na zo doen. Easy. Alla de maf mia Europa die bel ook toe kom. Tama wani teke op ala ni konfu kom. Yes, sandu bagili. No. Na gwede. O de boom. Isabi de mataki solanga aboe naki. Dan dat ina voornaamste san saya bivan odo. Isabi ta piki fukasa ide afu dat ya de u de libi sama vi. Ide wan libi sama ne ino abi piki fuka fe go po.
Dan beina uai kaba fito utagi ya libisa ma. Ala libisa ma bien piki fu kaba yesi fa buen naki a adem haling dena yo istifasi dan minomule da ye pisi yang dati da ye bigi libi yang dati da ye gigmasa gadu gantangi fu dati taki abo di abo kwa ini yo dati ye ipoi libi yang ipoi potampu ipoi poti wan supu nyanya imovu da ye libi. Maar nogmaals, welkom ala de participatie, ala de busman voor mij. Sta ik ook toe, de man. Ageke, te maar weer rijden bus rond 1 uur. De man weer abia energie. Maar nou, de man kan jou loud en clear baga. Tapa 99.7. Een aantal zijn die passen niet de achter ons liggen, de dagen, weken. Ja. Want als we precies moeten zijn, na een wiki. Daar heel veel gebeurt. Bijvoorbeeld niet. Bijna je want dat je bagi doen, tak je alla desanya da. Die pas maar natuurlijk, we komen niet eronder uit voor tak je een aantal zani. Tegen wat een aantal zani die natuurlijk die hoeven tak je desanya de belangrijk. Zani voor tak je alsnog en dat gaan we doen. Natuurlijk, de komende dagen zullen dingen zich voordoen. Hoe heb je aandacht aan deze. Maar natuurlijk, je bijdrage, hoe dat je interactie in je programma dat heet TAN. Ja? Je kan altijd bellen op 485-871. Dat kan, dat mag. Weet je, ik kan app ook toe op 87-88547. Look wat de Mike doet het met mes de man vreselijk. Kenny, Prakash, Kaikong, met haar dete, waar kan Kawina Omano, Kawina Omami denki. Dus, wie mensen ala desma? Mesu. Arami wang hier redactie, natuurlijk Feraldo de ook toe. Anga de zomaar je achter de schermen die na easy. Maar mesu. Maar ik heb app, ik heb van dat je 878847 en natuurlijk je bel in tapa 485-871. Mino doe nou een test dat is aan jou zo even alles aan je wou komen. Maar je go vanuit dat je alles aan de pezi, de man zeker de sam poti jou zo givi. Dan we go vanuit dat je de sani. En wou op perfect. Ja? Zo een goed idee. Eigenlijk mi be one bel die de maar dina is de day mi no one bel no one man die de me ook jutoli gewoon en dan kan je de komende dagen dan natuurlijk ik heb ook Gwenty we bel one to man en echt mi want niet meer hoop en lukt me dat die het moet echt niet te lang duren maar laat mij het gelijk zeggen dat mi want niet dat vice-president dat mi tagama uitgebreid want nabij kan zo aan jullie. Ik had aquí de vice-president Ronnie Brunswijk is doen. En echt uit en treurig we go in tap sani aan vice-president. We go in tap onderwerpen. Ja, want ja, president vaak naar verschillende mediahuizen. Amantaki, Isabi, maar VP, wat ik ga VP ook toe. Dus we gaan kijken. Ik hoop niet dat het te lang duurt. Dus dat ik maar altijd een druk schema. Maar het zou heel goed zijn toch? Voor dat je een VP. Ja, dat er man contact komt met je people. Overstaan. Zeg ze maar, dat zijn zaken waar aan omhoog de komende dagen. Ai. Dan voor een beetje zo, dan was aan die pe eigenlijk aan de mit mopoya, aan de mit koya zo baga. Ben dan hoe hij moest penseren. No vergeet hem ken balideng de biggest maar voor mij, een speciaal ojete. Kijk hoe maar de night pianga mi, de biggest maar voor mij de hoe maar de night pianga mi lobby jo maar voor mij de. Isabi, o men fu dem ye de bos kopu fu
Zabi manala yu me poi reagera de boskopo. Maar niet hè. Dan atolifu, want eigenlijk ik had een afspraak, want de dia we begin make een afspraak kabape was don anga adikito voor medische zending. Ane wang, maar ook toe anga ta data die kan je meer informatie. Want als aan voor vaccinatie, mitaki kaba angemi komoto ya, angemi kombaka. En misap taki omen fu of omen sema de di evita die bagi die dena lolo taki ya ite. Ana lolo taki. Maar wasan die even serieus moest doen, dat luku atoliva vaccinatie bon. Ons doen nou pakje als aan die bon. Omdat natuurlijk heb je allerlei dingen. Ja, bella sama die aan de recht. Je recht voor alles aan die wani taki. Dat die mag taki. Alles aan die vende taki bon aini jullie die mag doen. Isabi, alles ook te redeneren die wani check wat afata pu imag poti. Maar zo ook toen je vergeet het dat ibita sama abia redenering, ibita organisatie abia redenering ook toe. Dan inomu kutu taki sama iduengi yo, dan aduengi. Isabi. Maar atoli va vaccinatie fene taki umulukweng afini. Den poko lo anga de lolo taki umupude ke fam de amine ko duengi sama fugo teke vaccinatie. Luku mi tapwana ya. Mi teke vaccinatie bijvoorbeeld mi mati doe het na man die be altijd be taki bagi die onteng. I go teke kayo go teke he koli de sama nee mi na koli sama mi be taki te mi yudo mi go teke en mi teke vaccinatie. Leja mi tapwana ya de sutumi. Isabi mi eerste dat ena mi eerste prikje. Mi go ja tweede prikje ide. En een vaccinatie is niet meer door oproepje aan baka. Naki, in no moet teke de fambula tanki, de fanya tanki, dat je die dingen doen. Tuurlijk zijn dat bekijken van de ja. Die niet teke vaccinatie, kolusu kisimi. Mina ook kolusu kisimi. A hebi feba di te bijna winter wijze via bogo switi akisimi. Maar laat de sani de, die niet go fugo te pinde, maar leg niet uit. De mata ik met aki, bagili die was zoetu ja pretje, je moest doen 10 tot 15 minuten volgens mij. De mata ik met aki kan ik gewoon bakuba te me gwe. De mata ik met aki bagili, usap taki ja no sopi man, maar zo nu en dan hoe denk je dat je naki een glaasje do. Met aki je, we zijn wel lechti. Vade kai de sopi di de boy ding ya. Mi na kwa sana ai. De mata en tak mi no mudi en sopi volgens mij today of die deze er maar leg niet uit. Maar voor de rest, mi mag de voor mi. Maar dat koluzu kisimi. A koluzu di kisimi, ana wanyu koluzu na koluzu di begwenti kisimi kabane kisimi. Mi wai komi dingi wa boafi ingi voor mi. Je begrijpt? Dingi voor wat dan. Temi de voor mi ne mi kisi mi servi. Maar ngadati de ma eberai mi voor tapu. Mogelijk eva corona kisi mi taki bagili na fugwa intensive care. Temi dat mi tui de prikje dan. Bijna dat je de man taki mire stabiel en die zijn taki mina fugona intensief ke. En wie ze servi ibeo go dat die schade tabu you na afu bigi zo. Want oh me mai go. De man hij daar kom. En na kans de man wani vergroot anga te iteke na prekje. Why do je niet maar nogmaals? Maar we leggen je uit. Want uiteindelijk je moet het besluiten. En je moet het besluiten. Als je moet vergeten dat je een bedrijf of een organisatie of een conde die je want niet was. We zeggen, je moet het besluiten.
Dat jamau taki fi no teke corona pinom kwa nye konde dan idomu fi ta jamai verpleegt you. Because man verpleegt you meke keuze taki nee teke pi. En mi want taki rechtstreeks tegen aan de bus konne sama. Ona tu si en een nieuw squad die de servi aan minister Guy en ik denk in de loop van de week de mij komen een persconferentie per uitgebreid de ook meer data vrij, meer informatie vrij voor zie. De districten, de mataki 5 voor de districten de aan de lage kant te eigo abana vaccinatie. En te luku dat de districten met bus kondensa maar de laten we Paramaribo even laten. Maar te luku brokopondo Marowijnen en zeker ook nog Sibaliwini, daar zitten we aan de lage kant. Wat betreft a vaccinatie. Maar vaccinatie aan ons niet dat die taki me lazy ade ma kosin via de ma mine span. On dat do taki na kin taki we taki yazo. E ke family de mi no go koli yo taki di mi te ka pi mi vi mo tanga ufusa. Kolusu kisi mi. Di mi te ka prekje. Kolusu kisi mi a di do lololom di mi be di tabu. I begrijp. Maar dat hij ook te den dat tata me. En luko yesi de man itu de nering. Taki de sama je teke ping e fele gide sama di no teke ping. En ik vind dat zijn kromme dingen die desma ichai kwa desma tapu. Sai de meke idenki taki sikoutu e puwa wagi di de verzeker aini a verkeer. Sai de meke idenki taki sikoutu e kisi yu anga yu wagi potja wanse cha wagi fi yu no verzeker. Omdat inderdaad je voor hem gevaar giden tahu agi de verzeker 1, 2 dat die teon na kiaman dat wat aki na bokwe de yo poti kiaman. Ona pia deken okomoto deken no deto. En dat kan je zo vertalen taki te you ook kiezen na corona dat want taki you ego towa extra belasting onnodig tapa ise ekevade no taki ome sama di abi reguliere zorg van nodu dat die de no ma yepi de sama terwijl even de teken na corona prikje abeka yepi taki inafu guape ibe kisia kolusu adaki gbagba ide via uzu ma inafu gua ise en precies zo de anders dat de bakal fikai ook de vrijdag ibi wagi kagorei gewoon tapu a dan zonder te verzekeren. Want dan had hij verzekerd dat de gegarandeerd taki nou meke aanrijden toch? Je meke aanrijden maar te meke aanrijden dat want ik a dekende fu you se ka you wagi en a precies zo atolifa pin e woko. Te no de verzekeren nee na kiwaman. Dat kan man sama man go fu dekken de kosten. Wat die wagi nou de verzekeren no ik verzekeren de maatschappij nou ko se ka wagi van maar de. Afu dat me gere mai pu you anya verkeerd de a wagi fi you no de verzeker. Dus a verhaal sa de man e vertel taki je na de no zani des maje te ke pin vele de sa je jo vele you ja. Omdat niet alleen ik kan zeggen, maar ook toe ik kan zo goed taki a reguliere zorg gita siki die de man kan fetchanga sama desi sama taki you otom belast ben na ikatake tapa ise ekevala de bedi de undo bezet taki ben na ta sama dim do operatie de ma die voor verschuiving. Dus mami gia to a voorbeeld van verzekering voor wagi kaba. De ma poe in verkeer even wagi no verzeker. Daarna dat doet dat kita de verzeker die wagi nooit meer jou meke aanrijden. Jo meke maar die meke aanrijden dat want taki ide zeker taki amadi naki a wagi ven kaseka en even te kan all risks
verzekering. Dat wat ik dat wagi sevika zeker ook toe. Maar als je niet verzekerd bent, dat wat ik dan, maar nou opeens voor verhalen money. En jullie jappen kan ook over libitana no. Apiki pot money die bia was en je tegen voor payman. Daarom juist in de verzeker. En dan precies zo ik kapot die een verhaal van prikje zou weten. Je begrijpt. Dus nu roep de muziek en deze man. Op natuurlijk vind aan de kan je af de mi kan daar interview de bakan be. Abi een mooi interview aan alles pegi de kapitein maar aan souvenir. Piaman tak je want aantal zijn. En ik vind wat betreft voorlichten moet recht en pijlen. Go naar de PCD ook toe. Isabi. Inderdaad dat moet voor test die zevi. Voor sabi van you bolu de yabi hei bolu. Fa weta ki asan va prekie ya ana fu komo to bulu dai go prek da kaba. Ma chaki sevi evo. Megere ma chaki bolu gi. Fa I bolu de. I va te prekie tapa moment de off no. I mutang wakiti fosi me ka bolu fi saka pikiso. I sabi om dat asan ye kwanga bay working. En efu I siki no tambuna mo bedene I lo ngote ka pin. Kale sevi I no sabi sa futa ide tabi kade akisi ye. Je van de al mensen die de akisi mi piki de mooi van mi fi van mi de van alasani. Isi de dat aki oké, dai I zat ik apin voor zij piki ya. Maar abu fi wani do een check up abu fi do een check up voor alle fi de Gaza ma. Luko mina young boy mina flexi man isabi. Maar dan nog abu fi isabi van gesteldheid de. Voor si go te a piki. Want ik kwam bij werken. Mina ukoli. Isabi, maar de zodanig taki iman iskiman teken. Dai vai naki eke wan kolozu I don't want today, want today. I de fi baka. Isabi, maar meke grap. En a discussie van Pinsani, ik ga je eerlijk zeggen, me begrijp dat is zo sama. Die issues erover, het zijn geloofsovertuiging. Het zijn naar cultuurachtergrond. Het zijn naar zo doet dat probleem. Je hebt een pinsa, maar pinsa je naar nieuwsani. Ook toe, ataki die de taki wan potje discriminatie als je naar nieuwsani. Apike fi die je kijkt was siko. Utaki om lezen akaba. De matai die duidelijk. Die mbede heb ik boy die de man potje met kleutersko attende volgens mij. Asola mi meke di de komino safum be fen yala de pin bia bifu go teke de pin fosi de be man schrijf me in asko. Je vrouw dat je no go schrijf me in. Mi ma bia fu chai mi vaccinatie boku kon fu loku evu mi kisi ala de pin dat werkelijk. Dan mag je het discriminatie noemen. Maar dat je na regel, dat met dat je toch. Je mag ieder vrij. Ieder vrij voor meke je keuze. Voor dat je nee, dat je breek je. Maar zo'n organisatie, zo'n ASICO, zo'n ACONDE, zo'n bedrijf, de vrij ook toe. Voor mij geen keuze. Voor stellen en voorwaarden. Je begrijpt? Alleen je kunt tegen een bedrijf. Via een grazalco go of hoe staat zolie. Nee, de man dat je naar safety swim away. Dan mi poi go we mi mooi wat de kai de pataya lak of uzan. Nee, dat de man wat ik mi na ba walk ode. Because de man die de standaard. Hoe de man dat je mooi helm event dat je de nai passa in die helm no way helm. Dai no go van jou walk. Dan mag je discriminatie noemen. Maar dat de regel. Dus dus aan de nasan jumo die kan yang ade. Maar laten we dat alles aan de kant laten. Maar ik ga luku a eigen gezondheid voor jou. Because de day di passa ya. Ik heb busi konde sama make you de king ang ausevi. Akan taki ya bi sama di de bikami ye o menyu sepa kita sama le ana corona king. Ma fu de tutu ela kan ausevi fu taki di wet taki ala bakadina ya so. Da usabi taki na membus konde sama fu lasi libina corona sania. Make you
nou tampida u pagisei efu alleen je lei. Nou mesa ma fuwi ju lasina corona sania. Nou mesa ma fuwi ju lasito. Asa de so tu, kade meke wai gaini. Mau lasita wai ni tu. Mi no denki taki de buskone piki di miye di de data, de buskone piki di de data di miye. Mi no denki taki de service a teke sa niwe ya de da de koliwi. Mi a denki. Ma ook toe, en wasa ni fu sana wawanto. Bijvoorbeeld ik de verhaal die de mij zei gondaki de ma wani kabanga ba kama zo. De bakaas heeft het gepinto. Nee man, nou een serieuze oproep die de. Wat de informatie de. Informatie ja door Marowijnen, si palwini broko pondo. Ja, dan to dat district de lame even people. Die aan de lage kant go aba vaccinatiebereidheid de mamiotaki. En dat is precies de helft van het aantal districten. En dat is zorgwekkend, want alasama overal tapadek, tapawoyo, alase alamai balifa, de ma wanya san opo, wan libi vrij bako, wan systeem wakala ma wango woko. Maar we zijn niet bereid om daaraan mee te werken. Want we kunnen het draaien en keren. Hoe kapot je ala sodo van si juwani? Ik begrijp. Ik heb het al zo van die juwani. Maar die zijn nou model en we zien het wereldwijd taki. Nou overal na. A vaccinatie de mij probeer voor. Mendi asanya voor. Als ik nou weet nooit helemaal. Dat weten we met z'n allen. Maar ze de man wanneer doen. Na vertraging. Remmen af. Versterk deze man. Dat wist ik toe die samaziki agwadata. Ja, taki de mo gode behandelen de abi ook toe alle aandacht. Maar wanneer we tientallen mensen krijgen, dan weet je dat we een probleem hebben. Isabi, dan hebben we een serieuze probleem, dan hebben we een boom probleem. De qua zorgsector voor je kan je kom, maar ik kan van zorg vooral is maar jacones. Omdat mi santa que me buscones maar gode en a regering moet lukken aan de serieus. A minister voor volksgezondheid, want mi vindt dat de man doet eke de manier ja zijn voor jacones. Deze man jabi STF kijkt dat je wat jacones, deze man met pay money erbij. En geen keer regering no Spanje zijn de man op de money begrijp het, maar er is nog geen afspraak gemaakt over lichtdagtarieven. Natuurlijk begrijp ik dat het een particuliere ziekenhuis is. Maar ik vind dat de regering doet als een napis dit. Omdat wat er nu gebeurt daar bij Jacones. En op bijvoorbeeld medische zending. En we ook goed samen aan Jacones. En niet zat dat je naar boemvoer buscones aan mij gode. Vooral deze man je komt met piki. En dat deed jij een hitje voor Jacones. En een extra pay money zani. Dat je dat je nou zei, niet je dat je moet vinden money de baka. Na gan chocho aan doengi de. Want dan ite god die don. Da efuna na fu di day of one hiwiki mu pai wate da kadena di day na di don. Da money fu de tares de di day fi mu fene so. Ageke na Jacones ya woko ibe woko di Jacones dem pai. En we vindt dat je dit aan de correct wanneer je met een systeem komt. Dan moet je ervoor zorgen dat je jasma isaka igwa zoals ma konga isita kina di day na do dat man retour money je direct baka da money sa no makiliki de ya. A money sa no makiliki to. Fie tegeres ma e chocho fa money sa de baka. Da yo belen da amu da ikonye baka. Da ifas ma chabo over Suriname itano. Da ontjai kon fu kotika restitutie money de. Is toch een grap met die mensen daar bij het Jacones. Dus me vindt dat je regering, me vindt dat je de man nog go serieus om aan gaan de man op de money en de man libi de man.
Ik begrijp het, kan de regering na die money voor die manga, die ziet dat die mannen zijn particulieren, weet ik veel. Maar tenminste, zo goed dat je volgt lei onder bepaalde zijn die de man doet dat pe. Want een vrouw zegt ik goed toe die dat je geken aan wani de wani hoor je money voor me, mi no maar venga money voor me mo. Samu tanga so mi money di mi pai mi saka como na josuka se mi no maar venga mi money. A vrouw die le chai. Dus we moeten actie aandacht serieus. Voor de regering voor Luko Apistoria en de sma voor Jaconesse, dat de chai deze weer wat letifasi. Wat ik kan me niet voorstellen dat die mannen dat doen. Je belt, maar je belt nooit. Want daar zijn ik ook geen facito. In Nederland dat je naar oplichterij. Maar dat die ik naar een gevoel zijn is mij die je kiezen. Ik weet niet of het zo moeilijk is. Je moet daar bij een kassa, je krijgt een kwitantie en als je terug gaat, dan bedoel, dat moet gewoon afgehandeld kunnen worden. Weet je, maar met je ook naar COVID-19. Taki, meke weke buskone piku no suku tumisi lolosamo. Omdat, we zijn 30 gonta putu. En hoe vier? A derde golf voor asiki di kwauya. Anapiako. Wisi va de mai abide shuti tolia ini. Etaki de mai poti sama erbei. Sama jano COVID doda ngala de zabde. De dat ja punt 100. Maar voor ko taki de negi sama IT sama je. De wisi ve mosu de COVID sama echt real. Maar dat is veel. Weet je? En nog erbij, die er ook toe informatie bereikt, weet dat je Delta variant, die de mij veel buitenland zo nou, die mij veel, maar die verspreiden zich zo snel op een moment, dat je ja Francis zegt. De man veel is een Delta variant kaba Francis, en die sabi dat die Francis is na Opobakajari. Isabi? Francis en Asana achtertuin, vijand takken. En Isab taki bijna te wansani ja zo lang. Dan Isab taki ja in bek seti para mari boto. En a Delta variant kovaliki mo ala dit zo tuta variant dat je be balia even na Manaus variant of zo de variant mo bede. En daarom make me want do a beroep. Natuurlijk, je hebt tapisi ook te voeren aan verschillende vaccins die galant die mozolugutaki. De man, een gemeenschap, hebben keuzemogelijkheden. Weet je dat de verschillende keuzes die moeten voor het oprapen, om het zo te zeggen. Dat is maar kan maken een keuze op een bepaalde fasie. Takina. A vaccinatie miwani of a vaccin miwani dat die mino wanyeng ya bisa ma di no lobby AstraZeneca zani AstraZeneca populaire te ya bita manje veling maar no de manjai voor Sinopharm dat er na dofu China ja Sinopharm de manjai kon als het goed is mino sabi even deel voor Janssen en Godot we zouden een aantal kies je een aantal voor Janssen ook toe. Waarschijnlijk kan je ook vanuit Cuba, want de man hebben de eigen vaccinatie ook toe. Ik denk dat Amerika ook bereid zou zijn voor die vaccinatie ook toe. Dus dan op termijn natuurlijk keuzemogelijkheden orde. Maar je begrijpt ook toe dat je asani omo we dralen omo we lasimo zama. Dus daarom maak ik een oproep belangrijk voor dat je doet alles eraan. Sama die vier dat je kaba, go take vaccinatie. Na die, go take vaccinatie. En nou doe je die, omdat u passa ting aan die vaccinatie kaba. Die me geboren kwa die vaccinatie me geboren kom. En een vakantieperiode voor mij, ik ben abi
a geluk voor te gaan want tu zuster. En als zuster tegen hem taki bagili, asani voor de sama na vaccinatie sama dina wabi waye de so. En taki zuster ma sai de taki so. Arake ya waye de na mi okaen. Bika te de ma anga de pakon. Na wang a fraude na fare kai de fraude. De vrouw die me kan gaan, die oma. Een vroedvrouw. Eye. Nyata die met aki chapiki meke wolokon. Meestal de taki te de pago. Da de pa ego tampu. Maar no wapa di e aksi. Taki vrouw sana pin die e sutwa baby de. Bika ja baby ko bora la de baby de stu de pin su na vaccinatie na mode stu giden so. Ataki no one fu de gansa ma de je boko de fa picking a yonku picking di eigenlijk kataki bijna no de weer baase evi. Ataki anama anapa je aksi taki sana pin de vrouw. Na suta piki fumi apimi awani. Alla de fika de pikingi asosto sutu pinzu. Dana yuga lepi tata na mama ya. Nee, die idena pesi ook toe voor meke accuse. Nee, wete kasanye vinye ko ya bia la so tu baloteli taki. Ma piki di meke ko aso step taki ra mitaki. A piki di meke ko gon tapu ja macha nga pen. No, asama na ibo ko ede. Ma so step taki na pine su tu de na vaccin de su tu zugwa ni de siki. Isi daarom me gedaan. Als je zegt dat je even no man begrijpt, sana probleem voor de sama. En natuurlijk, ik van dat ik heb. Alla sama die een goed recht voor dat je zani voor denken zani. Maar de data nou oppo dat de man doan zani so kali. Te waka gwa data tu na dia bibi da data di mie goya. Autai gimi wan bumbu zani. Autai gimi wan zani. Die kan je pimi na pad voor herstel. Je begrijpt? En dat je holy dat die vast. Dat je abibibi en niet sa data etai gio. Je begrijpt? Dat je holy dat die vast. Maar nogmaals, eigenlijk voor de DJ kom. Ik weet niet of het van de week nog lukt. Of hij wordt de volgende week. Maar we gaan doen data. En we bieden een mogelijkheid dat ook to you kan bel in. En dat je actie de data vragen. Alleen je van Taki. Zo you. Sani defi actie. En dan longo te kapinda kabama. If we hebben een onderliggende aandoening. Je moet er eerlijk erover. Je moet taki erover. Je moet zo dat aan meke de sabi. Meke de chai. Dat kon je kin fa. Je moet doen politie. Kin je tak aan bagri. Hallo. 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 Hallo? Hallo? Oké. Hey. Niks. Oké. Ja man. Goed. Ja, we hebben over een beetje test, maar ja. Hey, dus dat die ala de sande jij niet toe die je moet holy rekening aan ding voor sabitaki. Ja, op een moment, ja, want mensen hebben een maand voor mij de op een leeftijd. En, maar wanneer ik ga vaccin, maar vanwege feit dat ik boel van man, dan de norate aan voor beter vaccinatie op een moment. Is dat wie? Dus vandaar dat, met dat ik het belangrijk ook toe voor teken mee. Op een moment sang je besluit dat je
je gaat tegen a vaccinatie. Maar de data ook kon en je studio awi en dan wanneer die ruimte ook toe. Ayu fu belkong, if una wan vraag ya bi, if una sani di uye, wani sabi, tu if asani jaswa iwo ko asani jaswa de, dan de data o de aso. Herman Genti en Kadewang of tuta data, we meke moiti fu, tjai de konfu, leg hoe fini uit. En dat is a jepi ook toe. Ai ni na bereidwilligheid voor tekena pinya. Bika anawasan di sorry mudu ogi angayu, ma nawasani fu boom. Dat bede apisi fu a vaccinatie. En mi denk kita ki dat tang wang discussiepunt de komende tijden. En je verlengde voor a vaccinaties aan. Daar heb je lockdown. Natuurlijk in minder mate. Ageke alasama kon gwencha lockdowns aan. Daar zijn maar bijna. Heb je een vaste patroon kaba. In die zin dat je bijna als je kan schema zodanig dat die voor je lockdown judo akaba do ala insani cha de TTT ausu isabi oke ya bitaman di ano ay simpanje te ano mafinding in draaiboek ete binnen de gestelde tijden sa de man stellen vast. Maar een discussie die natuurlijk meer wanneer actie aandacht die na discussie voor a zondag aan den kerken en die akkonde. Look, ik kom niet aan die kerken. Mine kwa den keliki. Isabi. Maar altijd dat je soms hem stelt een vraag, wat voor belang, want mensen alle de verwijten die de man een bong gaan ze van overheid, maar altijd, ik heb het hier gezegd, kijk, a belang die je dien, naf de a belang die a overheid moet dienen. A overheid heb je een hita verantwoordelijkheid. En soms dan ga je zeggen van dat je maar dat die man dan wenki moet tapu wenki no mopo dat je wenki opo dan keliki moet opo. Maar dan moet je niet vergeten die discussies. Te awenki o tapu mo wara wenki ka tapu tu. E va dat je wani daarom ik af de lezing beta dat ik me kara regering die na regering denk ik ke baagi die soms. Maar ni mag taking a regering kan die nou taking maar me kala sabe opo wolu ke va opo maar dan no mo go wel de sister e de na chosu dan mo libere sister me kade di doanga de man sibi ook toe aan de me dai extra dienst dan no mo wel des mai de man die me ruk uit aan ambulance we ko tege sama no mo wel de me kade man di doanga de vrouw usu da la sanka opo da du sa wani wata wani wan du sa wani nya kondeto. I begrijp. Nou, we want to zo wanneer je konde. De wenki katabala zomaar lanti e potja mindi e wegi. Kan de lanti se fino wanneer de wenki op een maar we weten we kennen hoe sabia swati fuwi. Tede sama josu da usu. Sama usu lugude. Sama. Isabi da lanti e probeer voor vinden wat middenweg. Maar kijk, de kelkie innovatief, want ik zie verschillende bijna alle DSC, want daar een preek online. Dat doet ons goed. Miserius doe me lopen de preek ook toe. Bemoedig jij niet je kakiti ook toe. En als we het op die manier moeten doen, op het moment, dan zeg ik laten we dat doen, zo op die manier. Isabi maar, natuurlijk, de man heb je beleid, de man heb je denken als kerken, als organisatie, kerkelijke organisatie. Isabi.
Dat de man niet komt bij één. Ik begrijp dat gevoel. Dat gevoel is altijd prettig. Want Luko Vaasang, holiday day ja. Die de nog niet meer denk ik dat ik zang. Mim Luko aan de sma van redactie dat ik. On te op plan, wat buiten de stad. Maar denk de orde taboe. Weet je maar, een gevoel ja zei dat we willen bij elkaar komen, we willen leuke dingen doen. Maar ja, bijvoorbeeld die rekening aan de omstandigheden. En wanneer je weer hoort, de man op een idee voor doe snel testen, voor lukken desma die, guanya keliki dat die testen sama even vooraf das, maar guanya keliki. En ja, die je san je kere, maar nog kaba de eens aan model de. Dan vraag ik mezelf af, wat willen we? Wanneer een onveilige situatie? Want bij een kerk, kijk, en ja, natuurlijk, je hebt een stroom van mensen komen en gaan, weet je. Maar na gambali zingen, ik weet niet, gaan we met mondkap zingen en alla de zanden. En ja, die bepaalde kerken ook toe. De maigi instructie kan de alla fense alla sa moppen, maar de maigi tapala door kwedai gewoon. En dan houden we geen rekening met die dingen. Mino, taki kaliki no moli. Maar als we in een bepaalde omstandigheid zitten, hoe is het taki, hoe die voet doen een zo anders, dan gaan we het anders doen. Dan denk ik van dat je de koe maar een holy, van de kain. De man, holidays aan online, dat is prima. Heel veel mensen kunnen dat volgen. Weet je. Niet is maar voor keliki die de mijn holy gebedsdiensten naar WhatsApp en alla de zanden. Dat zijn innovatieve dingen. Maar ja, je voelt pak mumiti en ja keliki osunamo. Ja. Nou, mumiti, maar daar moeten we ook instaan voor de consequenties wanneer die zullen aandansen. Maar ook toe abonfu o alikia overheid die abia verantwoord toe als regering, zeg maar, voor die akonde, voor beschermen akonde in die zin dat de man ik kwam een maatregel als zodanig. En natuurlijk, akeliki de van oudu voor wat ding van je takken. De gigi de sangenya kon zijn gebeurd de normen en waarden dat hoe dat hij altijd den keliki na vaste waarden die holiday pijlers die goed in de gaten om het zo te zeggen, weet je. En de moeder, ja, maar dat je de keliki aan moeder, de moeder, maar je voelt jij nu een bepaalde omstandigheid die pe umu lukos aan pikje zo anders dan denk ik dat je hem doet dat maar voor wijven alles aan zo weg ik heb van mij zie bakade maar dat je aba mogelijke sneltesten die de kerken en dan je ziet dat je kerkelijke organisaties dat je van niet de no wani wo kwanga model de dan ja mise versabi sana a model dat vind ik niet kunnen weet je isabi en Oumulu alles, we hier discussie van zondag. En dan zondag we gaan kijken bij de verschillende kijken de mama hebben de verschillende dagen, de verschillende diensten die de holy sabi, voor de maïgo mandir, mino sabi, zo to de anga, zo to de maïgo, de christen, de rooms-katholieken, bien de baka natuurlijk, hoe sabi dat die zonde na vaste waarde, maar zo ja die verschillende geloofsovertuigingen die aditadi. Dus ik bedoel bijvoorbeeld, misabi voor de christen, je gaat voornamelijk bij bovenvoer christelijke kerken, je hebt bijbelstudie op de woensdag, je hebt bidstond, het gaat niet alleen om de zondag. Dus de man, bij de lockdown aan zondag, dat je ziet de man, liggen naar keliki de man tapu, dan zeg ik dat kan niet waar zijn, toch? Ik bedoel, laten we veel verder denken, dat kan niet waar zijn. Want, oh men, ja, die dame, dat is even dat je na die
Kelly de ala die Kelly want Santa programma. Het zijn naar zusterdienst, het zijn naar broederdienst, het zijn naar kinderdienst, het zijn naar weet ik veel zo de dienst nog. Weet je, dus het gaat niet alleen om de zondag. Weet je, voor de man potjeng, de man sabi voor zei de potjeng toch een rustdag de man wani bouw in voor toch een zekere mate voor afremming of zang, ik weet niet. Weet je, of de man beperkt de tijden. Weet je, dat de tijden per meer activiteit en niet aan productiesfeer heeft in de plaats, dat de man die ruimte daarvoor en de overige tijden zeker tegen en net dat de man loods de dat. Sabi logo de libisa wabi vertier nodig. Logo mi zo af en toe bij guati BL cinemas me go logo film ook toe visiten bij guasi bimbe ja bij jong kwesi. Mani de goma sinds que corona ko ya mino man gomo. Ibegre. Logo de boy fu double fresh de wasan be da so be orga. Next no man do mo tak yo go bon ko an kick. Na sa makanai ya toch rond jullie dan mooi sa makanai beode. Maar dit zande nog maar de mo. Ik begrijp dan moet je je even aanpassen en kijken van wij doen. Hoe komen we terug? Kan je mensen aan terug staan die moeten we snel testen doen. Bijvoorbeeld in Nederland, je ziet de mij doen snel testen of de mij taki in de gevaccineerd. Oké, de man die corona app aan daar, de man die ietsje verder dan ons. En dan de man kan monitoren. Maar ook daar, alles aan nog about de sluit dicht. Je habita man je boro niet. Isabi. Dus maar we moeten proberen voor Lukusan anders en niet gelijk vinden dat samai doen giwi, samai disi dati, samai do disi dati, ala zo te zijn. We gaan daar discussie kon opgaan met si de man, etaki regering po, zonder lockdown, omdat wang Hindustaanse dingen kon, volgens mij religiedag of hoe weet ik veel, minus Sarasani. Het is niet zo'n bekende. Maar volgens mij is het ook niet een nationale iets. Maar, ja, nou, dat is aan de Sandi. Maar ik kan niet eten. Weet je. Maar, we staan er niet bij stil. De sommige zijn die we bollen doen. En dat niet aan het keer toch. De sommige van ouro die we weten. De sommige dansen je hoor je. Alla de nga gewoon we hoor je dansen toch ben. En per gewoon bing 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 bing. Sop je dingi. Rego paar keer gewoon. En dat is aan de we doen toch. Ondanks lockdown dit. Toch alla is aan de vinden plaats. Dus dan moet je die schuld niet aan de overheid geven. Te bepaalde zani. Ewaka. Awanfasi pe. Eigenlijk. Ik moet zeggen dat telefoon. Ewaka awanfasi. Pe. UFN taki. Asan na iwaka na afasi giyu. Asan mugo wata richting op. Maar de overheid heeft een verantwoordelijkheid. En dat na sang omholi vast en no lasi als aan de poeide. Dan bericht wie, we willen later voor elkaar lezen de berichten, maar echt, als aan de aanzien doen voor die 878847. Ik hoop dat ik ze kan lezen. En dan ook 22 die kan belt op 485871. Alleen maar ik heb best een na. En ik een story in de maar om te checken want Instagram zijn en ik go even boom. Maar aan nummer door dat gewoon doorgeven 485871. I don't know dingen hè. De mij per Europa EK. Europese kampioenschap en ook de Copa America de Baka. Die de Brazilië is toch? Brazilië is mijn favoriet. Wat Europa betreft,
Ja, niet dat ik een favoriet heb hoor. Mina een favoriet al zodanig. Maar Italië, ik ben mooi jammer genoeg dat Italië, Spanje. Ik zag ze graag niet naar finale. Maar ja, Engeland, Denemarken aan de ene kant. En dan, je bent net aan halve finale, Spanje, Italië. Dat is een pittige wedstrijd. Ja. Natuurlijk, Gideman voor Denemarken en Hisan voor Eriksen. Dan heb je een mooi voor de man aan de finale. Zelfs mooi baka if de man toon kampioen. Weet je, dat zou dat een prachtig cadeau zijn, die Eriksen. Maar ja, omloop volgens mij naar Tama of Tatama, de MIP. En ja, dan heb je ook nog Italië, Spanje. Dat nou een mooie wedstrijd. Ja, Brazilië, Peru volgens mij vanavond. Dat sowieso Meluko, mina Brazil man, 100 Isabi. Dus Ruko dat die na, daar zie je volgens mij Colombia tegen Arge. En je hebt een halve finale voor de Copa America. Natuurlijk Sana, EP ook toe binnenkort. Als ik het goed heb, Minabia Leisa naar 12 of a 16. Om het een goede dat we a Gold Cup toch? Hoe jij een Gold Cup? Natuurlijk want we spelers voor een national day erbij. Ja. Zou dat aquí, maar awang ader laten naar mijn mening. Ja, die boys. Maar de man vult de posten in voor de spelers vallen weg. En dan de man doet de best. Ik begrijp ook dat je doelman Koinor, maar kies corona, maar reizen mee richting hoe heet dat, Amerika. Maar ja, Kouluko Sasa nou doe. De man de nono in Amerika, de man 3. Werkt alles al mooi uit, zodat toch de man kan goed de man kan goed uiteindigen naar toernooi sang de gope. Alla succes die de man eindigt die zin. Atoli van universiteit heeft nou een tolly die pere afgelopen day toe, zeker tijdens begrotingsbehandeling en hoe je na een minister, dat is na minister David Abiyamovo. Kita kan ngabagri, hallo. Hallo. Nee, serieus man. Hallo? Nee. Was dat nou boeien? Helemaal niet. Hallo? Ja, geen beeld, geen geluid. Nee. Ja, maar genoeg. Ja, ook wel. Oké. Okay. Dus atoli voeding vast stroom. EBS bekong aan tarievenstructuur. En de man Gideman te kennen aan je nationale assemblee dat Gideman doet de eens aan een model. Zelfs aan bedrijfsleven. Het bedrijfsleven is even nog de content aan een fassieve opbouw. Tenminste voor samen voor EBS bieden. Dat kunnen we begrijpen, want Fukumoto van Wang Gonatan dan was zeker opbouw moet. We proberen het al eens aan de telefoon. Kita gaan bagli, hallo.
Nee, ja, maar we die bij telefoon staan voor die voor wat het is hoor. Ja, zo aan. Check als aan ja, zo wat kan. Nee, even no no. Isso bizarro voor ja. Nou, de zijn hij ook. Maar bericht me gewoon op 8788547, ja? En volgens de man ben ik ook man, hij ook dus de man heb ik voor tapa zijn ook bakken. Hij dus dan atoli voor EBS, de man go tapa een tekentafel bakken en de man go werkzaam boem uit nou, tenminste beter. Maar hij als het voor Abiamofo, dan je taki, amang die graag en men begrijpt dat hij doet. Maar dat uiteindelijk naar je moet naar een systeem, als hij niet naar toezee aan een vier kwartier. Omdat dat subsidies zijn de man wil bouwen af van EBS, uiteindelijk de man wil holy money over voor man pusukong. Nata ze aini het zijn naar productie, het zijn naar sociale voorzieningen ter ondersteuning voor een gemeenschap. Weet je, die de man niet doen, maar even amoni muga IBS, dan begrijp je dat geldt niet. Overblijf voor doe, dit zijn niet geval weet ik. Maar na als je me begrijpt, roep ook toe. En dat is nou een vraag die zelfs bestelt naar een raad van toezicht, aan RVC, raad van commissarissen, sorry. Zijn maar ook doen voor met je bedrijf gezond. Want je hoort verschillende wilde verhalen van inefficiëntie, deze wat normale zaak binnen EBS. En natuurlijk om de prijsverhoging door te voeren. Dan heb je ook bonvoer, descend de capaciteit de poe, alle je je go suku go to dan je stak de maar je was een poe ala chobanga die ziet dat die venya go to. Je begrijpt. Dus hoe vind je juiste waarde of een juiste kostenplaatje voor EBS? Daar bonvoer je kin ala den. San niet je slot money zomaar op, die kan doen more efficiënt, die de maar elolobe asan je meke asan je more die. Maar daarover hebben we niet al te veel gehoord natuurlijk, hoe begrijpen we een rapport bij de man meke asan die ook te adviseren hoe het bedrijf gezond te maken. Maar ik denk een discussiepunt voor opbouw en structuur voor aan money voor EBS. Maar hoe breed is aan breed in dat aan minister Abiwan luisterend oor ja gemeenschap. Maar terecht, me begrijp. Sa minister dat hoe heb je voor mij als gezond? Daar je voor teke aan maatregelen omdat die is hij die penguina. Maar wanneer je kon die abi voor doen. En na de kati son you in teke voor doasan vino. Teke voor doasan no ikasan na idu. Da je die pena je wotaki da je die pena da po. Taza ni pasa. Isi, maar de teke tenda ik ben one tempo, da je sapta ja do so leja ai hati pen e jaini. Maar ai doen pu. Maar hoe breed is dat hier, hoe dan ook, want luisterend oor BDP aan minister Gian, taki de mango luku asambaka, de mango lukuen, en dat die verandering ook een eigen systeem per tarief die we bestellen vast, dat zeg maar oude biggie zo anders. Natuurlijk de man presenteren naar wie het is. Ik heb volop goed en presenteren het, hoe ons afhouden, om voor verbetering kwijt, om voor verlichting kwijt.
Maar dat moeten we allemaal gaan zien. Misschien komende week dat die Trema Holly wat meer uitgebreid persconferentie voor. Die meer uitleg naar een structuur, een tariefs, opbouw van tarief. Voor Sabi precies dat je naar DC, naar Sodemawan zit als aankomt. Omdat je kan ongeacht zo'n model de maar hanteer. Maar hoe Sabi dat je sociaal zwakker jij niet akkoord. Hoe Sabi dat je sama die alibi komt daarna de ja tenasani. Hoe Sabi dat je de je begrijpt dat we actievolle aandacht. Je begrijpt. Gideng sama ya zodat je regering luku de boom ai ni ahi opbouw ai nya hi model sa de ma esete kom. Dat de man luku de sama ya zo boom en een systeem ook toe voor ondersteuning. En de wan dusdanig gewoon dat die inderdaad dus maar ook kies ondersteuning. En om de wan san die o daar kon ton chocho gide sama des man een voestaan model of als man een zelf savudu of wat daar nee sabi fa aye pie konen fa ondersteuning konen. Weet je, die dingen moeten goed uitgedokterd worden. Mekke inderdaad de sama die heb je ondersteuning van hoe vinden. Natuurlijk de sama die maar paai dem paai. Is dat die? De moet paai sowieso. Maar de sama die abi ayepi van hoe doen mekke hoe jepi de. Ik konde moet jepi de sama de. Want dat liep die verschrikkelijk op dat moment. Daarna die alleen te maken aan stroom die we taki verhogen ja. Maar ja, discussie voor de busman die etaki aba mogelijke prijsverhoging bakat jij go aba de bustarieven. Ja toch? Wabi ook toe de winkelprijzen nog steeds die de hang hangijzer. Zijn allemaal dingen die holidays maar bezig op een moment die de regering heel snel moet doen aan adem. Natuurlijk, kijk, laten we eerlijk zijn, baka al loslaten van wisselkoers. Hebben we een zekere mate van rust wat betreft economische markt, wat betreft koersenfront. Een zekere mate voor rust kon. Dat kunnen we wel een schouderklopje geven aan de regering. Isabi, a vrees die we abitaki die de man bij loja koers bij sutugondak boom. Nee, dat was merk op. We zien een zekere mate van stabiliteit die vorm. En natuurlijk, bijvoorbeeld die we dat kan denken niet maar economie, maar dat is nou een belangrijke eerste stap die de regering. Hoe zorgen dat je een rust komt op een koersenfront. En vanuit dat zou je verder kunnen opbouwen, je verder kunnen structureren en je niet aan beleid zijn wanneer jij komt. Dus wat dat betreft dan, hoe breed die regering in Santoki, Brunswijk, dat je de man kies je zover dat je aan rust komt. Dan no na se kan se kan de san poti ta de pesi van dem de. A kunjo de en a kunji de. En vandaar dat we dat de regering stop niet met communiceren, stop niet met duidelijk naar buiten komen. Vandaar dat je ook doet dat je nou, ik moet een model van kiezen als vicepresident die heeft mij aan taki. Maar ik ook die zo tori wan, ja je vicepresident dat je coördineert het beleid van de regering. Maar ik VP kost doen aan een level ja. De man kost je telefoon ja ook toe want alle de man vanuit de blok moet maar belkom. Meke VP taki rechtstreeks die antwoord naar je vraag die je bij je titaki ataki ya mi be wani ya VP taki VP zou we doen aan precies aan de. Je begrijpt? Maar wat betreft van rust op een koersenfront, dat hebben we opgemerkt. Dat je ziet, maar natuurlijk de prijzen en dan kun je zien weten. Papa die het de mataki herstelplan baby. Papa ook kon even naar kiezen gratis of hoe zijn je de. Maar no doe het ons snel asande mu kon. Nou wat je hebt. Hoe is die? Na suku na bolong ala de sande die namo. Aan de taalverbruiksartikelen in jouw wenkie. Look de vrouw bij actie ja maandverband ze vina wasandi. Et teke full money voor den de man die die jou maar ook toe.
Van Mabi toe pikin die tonganga, pikin kaba en kiesje muziek, dat ik begrijp. Dus al die zijn die men lukken ook toe, gomiti de sociaal zwakkere aini akonde. En we actie aan die zijn vooral via het ministerie voor Sociale Zaken. Lukken hoe beter kan een man die een coördineren herstelplan. Daar maar dat je man met een plan deke, bij je naar kijken wat wagi. Maar ayanya wagi is een lai pikisani gwete, van je kom een samenleving tegemoet. En dat moet onder andere ook toe het ministerie voor Sociale Zaken moet lukken. Hoe kunnen wij die sociaal zwakkeren goed bijstaan voor passen een periode ja. En alle die zijn die we kijken zijn die sociaal zwakkeren abi van hoe doe je kode. Look me breedte aan een voedselpakketenproject die mij doen. Uno je toen zien noemen zwaardige jugu van voedselpakketenproject. En dat kunnen we ja en een thumbs up geven aan die regering. De regering doet bonsanyu mutaki toe. Tede doet fambula wango taki ook toe. Maar bijvoorbeeld van een voedselpakketenproject. Uno je toen zien jugu kan taki bepaalde sanita's. Maar of vinden of ta's maar vinden dat je ja sakan na ibisa ya be mo hebi. Ta's maar even na no sabi omen kilo alisi we vende. Kan het ta's maar of vinden dat je na chawa kilo abe mude. Ala dat we begrijp. Maar savi usidagi de man meke moeite kon sama tegemoet. En dat noemen we goed. Isabi maar natuurlijk ik vaardigheden se je pediging. Dat je de man gewoon een systeem dat je de sma se je man doe de woko. De sama se je man fende money na jana dat de se je go piki de sani baya wenki en dat de san de betaalbaar ook toe. En dat we hebben het vaker gezegd hier. Dat je is mooi waar luku van we dat je foto ya libya di giwa foto ya ye. Adi ana pepe di ya libya di giwa foto ya. We zien lecha la foto ga ya de luku van de san di kaba. Dat la stang iemand dat je eigen binnenland. Dan moet je begrijpen, dat is maar de vie. Dan moet vie ook toe appeng die is maar de vie. Dan sta je weer tegenover het feit dat je op mijn wou kwadjada. Maar de man die de mjang, isabi, ja die de san van oudu ook toe. Die de moet gebruiken en die jos niet. Weet je? En dat zijn allemaal dingen die wie actie aandacht geven. Taki alibi moliki. Maar er zijn een aantal basisdingen die we vinden taki a regering amulukude. Amulukude. Iedereen weet dit toch? Oké, ik begrijp. Dus, regering abi voor lukude san de boom. Boom fasha abi voor lukude voor ondersteunen, maar voor kunnen maar goed te doen. Otaki kabau breedi aan een voedselpakketenproject. Uno je om een noemenswaardig sani. Tumsi. We go vanuit taki dan. I go. We zien de beelden. Weet je, voor de verschillende gebieden die de mij bezig. Ja. En natuurlijk we hopen taki als aan tang gozo do, tang go boom do. En dat ook toe langzamerhand waar verbetering nodig is. Dat de man verbetering kwijt ook toe. Ja, maar laat die regering toch alles in het werk stellen dat die de prijzen eigenlijk de winkie dat die wang verlichting kwam ook toe. Om de eerlijke luku olieprijs de maak kwam een nieuw systeem die de mij berekenen olie de mij de gemiddelde van moe en dan de mij stellen prijs vast. Nu er staat een maximum prijs die benzine dit aan 50 SRD. Regering die aantak aan de pomphouder de vrij. If mama een potje 1450 gaan maar de vrij. If mama een potje 1475 gaan maar de vrij. Maar natuurlijk de man die bagi die met de regering op jou man. Voor de man die de man mag gebruiken maximum. Ja man, 15 gola op potje toch.
E fala maar pot die 15 golu. Wanneer la yogo la yolito. Dus natuurlijk met begrijp desmade. Maar na bibi dat je maar op pot 14, 50. Of 14 golu no. Maar na op pot je de man taki. Maar ja, dat is een nieuwe manier voor de man bereiken de prijs de man aan voor benzine. En natuurlijk dat resulteert erin dat je hebt die verschillende diensten die mogelijk de prijzen voor de opbouwen. Je hebt die producten ook toe, want het transport is gepaard aan benzine die melai. Easy. Dus alle desanden na Sandi is zo goed dat je alibine como makkelijk. Alibine como makkelijk. Maar dan nog, hoe heb je bibi in je regering voor een principe de maïtja yugo. Vandaar dat niet dat je door die vakoeze front taki. Langzamerhand als je niet hebt toe, maar je staat er maar met een mooi divo als je kan vinden in PC. Maar dat alles aan no man doe aan lazy, alles aan no man doe aan lazy poe, we begrijp. Maar wat ik heb als aan van koers stabiliseren, als aan van olie, ja ik weet niet even de man doe toen ze voeding. Isabi awan ko de punt per ibe kan make na punt voor. Staatsolie make olie aan, zo natuurlijk een discussie voor de mamu ook aan internationale prijs. Dat is weer een andere discussie die ja, maar ik heb een fija aan me bedoel wat ik voor je jij niet kon de ja dan maar vind ik zo wie niet toch. Dat me vindt dat je olie voor staatsolie je guarde oliepompu. Dat de man om hanteer maximum prijs gidati. Dus dat je als een want maar natuurlijk de man abi hier ta verhalen en vertelt van de man moet horen tapu wereldstandaarden, internationale standaarden beter gezegd. Maar ja, ik bedoel van we zitten in een land en die oliebronnen zijn van ons, nou van Conde dan. Tenminste, met een goedkoop model of een korting, om het zo te zeggen, tapa internationale prijs. Wie ik is aan een man betrekt hoe eigen olie. Dus dat zeg ik wel. Je begrijpt wel dat de zand die de mij dat je voor level aan bedrijf optappen internationale standaarden, weet je, want staan zo liggen mee aan de internationale normen die oliemaatschappijen en alle die zand. Dat begrijp ik best wel, maar we zitten in Suriname en die olie komt uit sana bodem en we vinden dat je een pikje voordeel we gaan mamma abina piside. Dus wat betreft dat stuk de nu want dat je regering goes dan beter erop. Regering goes dan beter erop want deel van olie de mij exporteer weliswaar ook toe, maar een deel van olie de mij raffineer en potita pa pompu en seligivito. En dat te weet dat je na wie sana, maar olie dat je vindt dat je maar vinden een pikje zo goedkoper. Is mooi verhaal, internationaal staatsolie meten en internationale cijfers bijhouden en internationale standaarden bijhouden. Maar we FIFA kappa in gaan konden. Ik heb alleen maar door dat je dat pas strati. Ik begrijp. En dan je vindt dat je maar vinden een pikje winnie voor die na wansana olie. Maar vinden we een beetje voordeel tappen. Ik wil niet geloven dat we allemaal 100% vol gaan voor die 100% staan op die internationale markt, begrijp ik. Maar ik is aan maar olie produceert en niet wie kon dit. Maar vinden we een beetje voordeel. Ja, maar weet je wel 50 cent of hoe kolen. Ik begrijp. Daarvoor pleit ik wel. Daarvoor, mi vind dat ik de man zet den pikje zo mooi en voor luko apisitolide. We zullen niet zoveel verliezen leiden, toch? En voor zo goed dat ik echt niet kon doen. Dat hij de meeste aandeel die ik heb, zodat met een kleine korting dat je een cadeau naar consument, een Surinamer die de eigenaar vast heeft die olie. Begrijp je wat ik bedoel?
Allee, zeg die, vice-president, dat gaat oli, a mogelijk denken voor, kou luku aan voor de olipet, die kou de sukkel go, sukkel go. En natuurlijk, je begrijpt. En dan heb je mening daarover. Ja, no man, van VP, katakja zande, van VP, kadisi dat. Maar ano, als er echt die VP taki. Tuurlijk is het goed om vast te stellen wat is die waarde die je daar hebt. Uiteraard, is goed om vast te stellen. Maar let je ke, de man die want olitaki, gudu, in de gwangan wanki gudu ya. Dus het kan dat we de sukkel, we de vetti, we hebben 4 tot 5 oliebron voor, niet denk ik. En we de vetti, akonde e bangrut na, de mais zakau gwa default, de mais zakau gwa te, de mataki u bangrut, maar u janga omioli. Dat die wat bangrut, zij denk ik wat doen. Zij denk ik wat doen, die wat bangrut ka. Sang. Ata ik mi no, die wat bangrut ka, zij denk ik wat doen. Isabi, daar moet je echt serieus. Ik denk dat ataki ja VP taki bepaalde, maar het ataki vat gewoon letterlijk zo op. Ik VP taki teke bron dat is er gewoon. Nee, je gaat in zekere mate proberen om na te gaan, om te projecteren. Van taki sanka de awade. Het is moeilijk vast te stellen. Ik heb technische mannen leg uit. Het is moeilijk vast te stellen, zeker op dit moment. Om die waarde vast te stellen. Maar als je enigszins op een goede basis zou kunnen komen, voor dat je mega lugu sanka de waarde en we kunnen dat op een of andere manier goed vaststellen of dichtbij daar komen. En is solve een aantal problemen voor vinden we een betere basis en ja vertrekpunt wie dat ja vice-president dat en ja vertrekpunt naar herstel voor de economie. Dus hoe je het met een van die bronnen kunnen doen om een stevige basis te leggen naar een betere ontwikkeling, naar een beter herstel. Want nu zitten we nog steeds een nieuwelijk vaarwater. Alhoewel ik van dat je dit lukt, koersenfront rustig. A koersenfront rustig. De maakjes zo van rustig. Maar je zit nog steeds met het kapitaal dat je nodig hebt. Is er nog steeds een money die je van nodig als balanssteun. Die IMF bijvoorbeeld moet geven. 2. Aan ontwikkelingsprojecten aan die moet doen en je konde. Ja, bisani aan sociale uitkeringen. Ik heb van dit dat ik ga samen money op oppikkingen. Money nu komen langer. Dit is mijn actie voor de AKB-voeding. Dit is maar ook je AKB het. Hoe weet dat je aber investering zijn die lukken laatst. De mij dat je was aan voor KMO-fonds. Of van de KMO-fonds per 1 zoveel miljoen moet gaan. En ook wanneer Sarah Makanga die keer, maar ook toen de sma binnenland, de sma die kan allemaal voor je panja pontaya. De sma naar Brokopondo, je door hier gaan lezen, dan vinden de ko aan bad ook toe. Uit dat fonds, ja, zodat de kan vinden money voor make productie. Maar waar haal je al dat geld even aan de lucht je aan de IMF? Because de maike IDB, de maike ISDB, de man dat voor IMF nog kon in, de man nog de. Maar dat begrijp je, dus daarom ben ik met de man dat als je VP taki, hoe nou moet ik la zo in begrijp atori die VP taki. Want ik kan jangen like God big money, je do bedi maar je dede we dadelijk, omdat angi je kill you aan je man aan je picking. En natuurlijk kan je die waarde niet vaststellen op dit moment zoals dat zou moeten. Maar ook toe, je kan niks doen en je gaat bankroet raken. Je begrijpt? En dat failliet zo. Daar hebben we echt de poppen aan het dansen, ja.
Maar laten we hopen dat dat ook zo van nou kon. Laten we hopen dat een staff level agreement, ja, dat die de handtekening kon tappen. Of tenminste dat een echte originele overeenkomst dat de handtekening en dat een balanssteun kan komen, want ze maar ook toen dat ik op oppassen die ontwikkelingsprojecten die moet kwijt kunnen. Want die hebben we nodig voor de weet. Als we voor productie kijken, laten we lezen en gaan ons ook toe van de mij klagen wat betreft landbouw. Het is achteruit gegaan en weet ik veel, want het onderzoek die de man bezig LVV tappen want het aantal exporten en als we zo money wel laat zien. Maar we willen meer gaan investeren daarin toch? Maar dat doe je niet zomaar. Dat gebeurt niet zomaar. Dat je gebeuren aan money. Je begrijpt? Dus dat is aan de nasan. Je moet die rekening aan. Natuurlijk is het een kwestie van goed praten. Goed overleggen daarover. Maar ik denk dat je ook toe ons doen. Nya apina. Onder alle omstandigheden. Zonder voor lukuta mogelijkheden, lukuta manieren voor jij mo kon eini a productiviteit voor akkonde. Dus we hopen dat je de Maluku Alading ja, me gaan de afgeleid door, want dan zal hij wel niet meer. Maar goed, ja, dus dat die ook naar productiviteit van Conde en dat we gaan veel meer daaruit. We gaan naar afronding. Telefoon naar je doen, maar we ook tappen. En ook toe, ik weet niet hoor, kan je van ko is die bakam de man Rukala design wat bericht zijn ja zeven. Nee, kaba. Ja, we lopen er 8788547. Maar ik wil dat je die zien. Is er ook toe een bericht voor telezuur en na media want en een actie aandacht van vicepresident, een actie aandacht van minister voor transport, communicatie en toerisme voor de man Lukwazania. Omdat wie ik heb buskone piking maron anga inheemse unawanigo bijna een aantal jaren terug, een 17, 20 jaren terug, baka voor kiesie a gevoel, a fi, a denki, toen a telefoon, verkeer, en niet a binnenland, bij de onmogelijk. Uzaptagi, een partij die de eigen coalitie nono liever een belangrijke en grote bijdrage aan ontsluiten van binnenland. En nu, de wel luku, tanki, ik heb ook kies aan boskopano no,
desmana ma wina janda dati na umelanga kabadesmane kisi TV associé zeve aqui taki de ma mission aantal pisten ik van de mij per voetbal no de maar normaal luku voetbal en dat we vinden erg isabi dat we vinden echt serieus super erg want dan ons aan voor wat moet we gina al geruime tijd we kisha bos kopu komen tot naar agenda en natuurlijk we vinden dat Telesuur als bedrijf daarom moet je met elkaar aan voor 15, 17 jaar terug dat die een gevoel de demo min sabi sang van de mij doe de sang in een bedrijf de en zo weet je ik weet niet maar natuurlijk anom de de manier spang aan binnenland anom moet de zo want de eerste berichten die ik zie afasi van usi adikitor reageer van wie ga feit taki corona protocol met de man wangwa binnenland nee dan natuurlijk uno se que asan de kaba soifiri asan de no kaba soifer because zelfs liedje in die foto ya corona i boko foto maar to kuso de mai regwa sa mausupe abi store de mai goze kasan dai no kataki protocol no defu vegwa binnenland of een protocol no defu woko ai corona de anders zou je ook even ai paramaribo niet naar mensen hun huizen gaan voor repareren of voor doen. Maar alles gebeurt onder verschillende protocollen die zijn uitgewerkt. En als gaan bedrijven go vanuit taki, ala de san de aini bakai de taki. Hey, momento de technische zaken je moet doen, PPP moet doen onderhoudswerkzaamheden, dan ga je je protocol uitschrijven daarvoor. Weet je? Maar als je de eerste berichten qua door dat we vinden dat je nee, we vinden juist. Daarom die breed je aan de man voor maar een kompas. Natuurlijk de man tekelen man zwaar direct. Natuurlijk dat de man als organisatie en dat is zo dat je de man nee aan belang voor buskonde. En wat dat betreft Mika, de man wel compliment daarvoor. Omdat soms amugeke de mana is bang dan uzevi na is bang die moet opduw egi belang. Ik begrijp. Ik heb van de directeur mijn leesje en een stuk van maar ik ben gewoon een puntje maar ik taki aba illegale goudzoekers. Maar a woko voor illegale goudzoekers nog kan de een resultaat voor dat je deze man moet doen. Even overrijden land die moet treden op, dat land die treedt op. Daarna tobi even naar Buscone pikin de kijk goudzoekers en woko die beschadigd desani. Dat land die treedt op. Maar een gemeenschap, een samenleving, no moet ondervinden laat veel af moet pay maar van prijs de. Jamais nooit die nunca. Dus op stuk de dat ik niet bij de eens directeur. Want dan gevoel weg op ja, na illegale goudzoekers of na goudzoekers en boko de sani, dat bijna, dat zou hem doen. Weet je, nee, samenleving na die niks te maken daarmee. Dat hij naar land die verantwoord doet, daarom land die de abisco doet, daarom land die abisu, dat je of weet ik veel abi orde in goudsector, dat de man zo goed taki de zo goed van pisi de. Maar zolang a communicatie, a internet, a tv-signaal niet doet, jij als verantwoordelijke, even naar pen, vida, je moet zo goed kiezen aan land die zo ver takken, maar bescherm de zani, a infrastructuur. Maar samenleving nog alleen een ronde, of a samenleving nog een prijs voor azande. Nooit, wat dat betreft, met de eenzaam, de man voelt maar een kompas dat de man grijpt, gona uiterste midden. Natuurlijk, na de regering bepaal ik aandeelhouder van bedrijf, en voor de vinger directeur, boene post of de nee, vind een boene post worden. Als dat niet man, de man komt op je belang voor buskonde. De man van maar een kompas. En zo moet je, omdat met je dat ik heb buskonde uno, want je gevoel de man, dat je de maandenlang
Anko de ernstig. Wasan ka pasa. Wasan ka bon. Akataki 1 week kan duur. Isabi kan de man fe kolosi sani chai sangwe. Aka. Ma maanden lang. Maanden lang. Maanden lang. No man. En dat deed kwam een bepaald argument. Bakada. Ventaki no. Amaya no serieus. En mitaki kabataki afrantwoord toen hem meken taki. Tesani na go want a VP taki we en we holy a VP mitaki taki we holy a VP na de woord toe de taki. A ontwikkelen van binnen nota bakamo na ontwikkelen voor stad en district. En if we moeten maanden lang zo de tv en internet en dat we vinden dat je nee dat jabakaite daarom meke mi breedte aan het standpunt van haar kompas die ook toe ik kom op die de belang voor buskonde. Want wij willen niet terug in de tijd gaan. If we was aan ja kan, sanisa bon, hey wat daar sade, maar met jou zit aquí met jou mooi ti. Maar als koifi a foto guainis masusu. Teke je verantwoord toe. En even no maar teke je verantwoord toe. Dan moet ik gaan verantwoord toe die tasama. Je begrijpt? Maar daarom moet je actie aandacht van VP na BCA. Omdat de communicatie die is maar binnenland belangrijk. Dus maar je wanneer je kind, dat je wanneer je juist op bos komt, because sabi dat je de somme van je voice die zijn de boeia, dus maar die zijn de tak je mensen. Daar nog kan vicepresident de actie aan de gaan, kan dat je dus maar de maanden lang zonder informatie, juiste informatie verdoen is maar. Nee, dat is onacceptabel. Minister TCT Jubitana aan de kant dat je dus maar de maanden lang zonder informatie, juiste informatie. Nee, dat is onacceptabel. Hoeveel dat je even televisie de woko, kan dat je soms uitdagen de video woko. Maar mensen dat je naar inbox, hij bofat dat je video woko van woko doen naar je istifatie. Hoe mensen in die versie dat je video woko naar pisi de toe. Maar via kwam we zo te kruka libida uno sheke ikaba fudwa woko na fasi. Because sabi dat je album na voorstander van ontsluiten van binnenland. Hoe ziet dat je in de periode die dus doen, de meke mooi die het zijn na telefoonverkeer dat de abi wan gaan bijdragen niet, na digitale tv de maar abi wan gaan bijdragen niet. Dat je voelt no akale di de lecha uzuwezi siki pasi ya des mane ma kisi bu mu telephone mola konde ye de no ma internet no ma bel VP we akisi u ada gason kakayo me konete. En hoe no wanya sande mo wanda sande cha you go 15 16 20 jaar terug. En we vinden dat ik aan VP waar we actie hier partij op de assembleeleden we actie de ook toe. Want we zat dat ik wat een politiek bestel na abop en beheer aan ministerie voor transport, communicatie en toerisme. Dan ook kan dat je de man die ja Quinty, desmat de man Guanyu Jacob Kondre, dat de man Reina passie, de man aan die telefoon ver bellen voor een no to met de man passie. We vinden dat je de sam dat moet behoort tot dat verleden. En natuurlijk met dat kaba, dat je de man aan die uitdaging. Atelesuur die moet zeker de infrastructuur aan de sande. Maar we vinden dat je beleid jij niet aan voet. Ababa beleid jij niet aan voet. Transport, communicatie en toerisme. Bewa abab minister de VP de kan begin met je naki ambape. Dan unoma wakti toen ze lang voet. En de soort deze even ba. Dat je de man liever een bijdrage aan ons sluiten van binnenland. Nou wat televisiesignalen ook toe betreft. Dat we vinden dat je de problemen aan een demo dat tanso je zelf go door ke abob. Wat is aan historie? En daarom ben ik met de man voor maar een kompas een compliment. Dat de man zwaar overtreden de man begaan. Je moet gaan zwaar overtreden die want de man doet een zware tackle, maar de man tackle tapa bal. De man tackle tapa bal. Ik begrijp. De man tackle juist tapa bal. Die zegt ja man, ama probeer voor de man. Maar ama nyago man precies tapa bal de arbiter dat hij doorspelen wanneer tapa bal ama kai. En dat vind ik goed. Want ik kijk ik heb laatst bij Guamora. Toevallig de man doet open en voor stroom op. Uguamora, no, inoma bel, inoma app.
Mi no niet eens meer maar sen wa app gire ma foto taki hey luku aya fa ya lecha moraka next mi abi fu rei ko cha kruisa mongo fosi terwijl na steenwerp afstand papa da uluku deno uluku deno efu asande ka asoya dio meta konete luku mi ta kasanfu mata wa igwena se fu kwindi ook toe televisie signalen aan la descende u fen taki abob nokas donde dat de pers ya no abi telefoon of una ikisi tv mi no man taki azan dat mi no ma accepteren azan de en bus kone se vi no ma accepteren dus we ondersteunen de man voor Amaran Kompas voorop wat dat betreft. Utaki fu wa mambo fatino dena pesi fu doasani bikasani de wa bien fan no do. Atea fe people lofu en usoptaki na datine woko ne meke usien track record. En in 2005 hoe je ontsluiten van binnenland de periode de 2010 hoe je digitaal tv. Usoptaki wa maike falisina mani woko hard papis de. En dus dat wat taki binnen een partij zeven, even een partij maar de man wan poti of usa de man descende na jogia mo bete ipocha man die abia bovati vasanda ma dwa woko. Meke ipotu wan man die ik ook vertelu tabu ya lau zandi une fusta bijna ama wan draaien ju eigenlijk. Weke busi kone no ma accepter descende utampu na fi be bakam dat afi pe chai wa pasi taki a zelfde ontwikkeling die vene peja foto ne vene peja busi kone da no ma de na kale kone da ne kisi telephone of u mukele kwa beli gitapu u no ma ja mora da waka ko chakra ise fu ko bel wa sama fu gwa ni pasi baka ano kanta ki u mu ja pasi gwa New York kop kone da no ma teke telephone da u bel taki e mi banti boro rei committee mi papa u no ma accepter asande. Transport en communicatie de la partij you tampune bakara wani si tu taki a sefi wogo di debe woko tussen 2005 2010 a sefi wogo di debe podja in 2010 of 2005 meka digitale tv door meke a ontsluiten van binnenland go tapa zelf de voet door dat is how we play togi uneta kita lolo takia we fu amai no de anya beleid tapeda ni bakrai de ma fu akompasia. Daar laat de mooi woorden sa de ma ekofingi mi betegi wan leisi voor de bedrijven ja so kaba. Te luku de bedrijven de den luku te de ma gide sweet tori. Wan no dan. De ma ugwe fingi sa ni ya Amaran Kompas disi dati na tasa ma de wan pota na to bi wisi de wan poti tasa ma meke de poti sa ma di poi do awo ke fa mudu. Di a ontsluiten van binnenland de mukoya. Na ala so tu taki kakanti bong dan libalanga tu misi dan weet ik veel sitong hei pasabeligi ala so tu probleem bede maar die abob die adifia na a combinatie doen de tijd ko take mo boom die de mango die de ma adifia na asan konde no a strijden de wa feito wat dat telefoonverkeer betreft i begrijp. Dan ono de man le luku fa mai bane COVID negatief aan de maar de man hoef gwa buitenland de mai ver gete dat de man betapu opalani san fu fe gwa buitenland ook toe maar de mai fe gwa buitenland ai ni foto ya de mai rei gwa smausu to de mai rei gwa smausu go do wo kwa in corona tijd ook toe to nou waarom kan je niet naar binnenland vliegen om onderhoud te doen maar we jou met onder grondtoria TP neem met jou taki VP, Abob, Buskone, poti defu du Buskone sani. En u saptaki i defu du Buskone sani. Ma ifu sa ma jape di. De ma fu akampas kanye saboter. Je wani fanya woko. U pu de ma yere. Bika u gine. Ano de ma u kishen. En ana u gine sefi. Bika na fusan u jape fu woko givi. Dat voede mij saboteren vertragen model. Dat moet ik op potita maar die abi actief doa woko dat ik de man doa woko. Wat als dan vertraag? Hoe kan je om een persie kabadi a telefoon san naido en hoe vind je dat je hebt ten die wel die via 2021 december no bem demo man. Hoe woko tanga ik abob ik a combinatie voor zo goed ja ontsluiten. Hoe woko tanga toch? En nou de zo tu sande mudete. I sabi o me sama no.
Look at the way Libya, look for the Catholic for internet, the picking me follow Sikwa, internet and all the Sunday. Go look on the achterstands wijken. Ja? Per voornaam ook de boeskones maar ook de bevolkingsgroepen. Ja? Maar de achterstands wijken is dat voor deze man, maar abia internet. Terwijl tenminste internet, een vaste internet die de jou zo is een stukje goedkoper dan deze man met Bijbel toch goed op die internet. Maar hoe kan het bekend telesuur bijvoorbeeld de man? Bekisi money voor sani internet sani glasvezel aan de sande vast doen aan de sande va wakasama. Sinds de vorig jaar als mij doe aanvraag ik had die voor de jasman no je tion tende op het internet je. De sande net taki de maar de sande na serieus sani. Vandaar dat je op abop aan die abia verantwoord toe politieke verantwoordelijkheid van het ministerie voor Transport, Communicatie en Toerisme. Dat zijn dat belangrijk zijn die we een samenleving. Je begrijpt? En natuurlijk. En dan we bepaald. Maar we actie aandacht die zijn de. En hoe dat je voor een man abia boven die voor douwen ook papa. U ya zo na kind taki we taki u kengi ya mampu zande na bio men lolo taki futaki te wasama jawa wo wasama muwani woko en asma me fusu tan ook tu pia woko ego maar fu wasama jabe na bok tu sani kruka sanya asma idwa undo e vertragen proces papa na wisi sa de wani taki u kengi pu je de zo toe antwoorden voor de Maya zo. Yes, dat je maar gewoon. Maar je lolly attackie gewoon. Maar kortom zou we niet verbetering van model. Tjasani boko. Me tjasani zeggen. We kunnen begrijpen. Wansan kabon. Akataki hei wata. De kane de manoma kenya sanya inya wata. Maar tja wata alisa kada de mam dwa woko. Maar wie kwam lauw sani kota ke je hoor sama voor de gekke de daarbij na not toch dan sande om mensanya de van udu futakimo. Ja natuurlijk. Je leest een bericht, een bedrijf heeft een bericht contact je directeur notaki zo. Maar achteraf we zien een nieuwsmedium Suriname Herald de post van hier audio voor een directeur. Ik weet niet of hoe zou men dat zeggen? En hoeverre vertrouwen de ene directeur, want directeur je tak sta interview af, maar die deel een interview via. Ik weet niet. Maar ik weet niet hoeveel vertrouwen je daar in die man nog kan hebben. Maar sabi, ik weet niet. Maar sabi, mijn vertrouwen ik kan hebben want duidelijk in je persbericht voor telesuur de beweert dat je directeur nog sta interview af, maar achteraf hebben we wel een interview gehoord. Dus maar sabi natuurlijk adina regering, adina raad van commissarissen voor telesuur, adina minister voor transport, communicatie en toerisme. Una next tegen mij, maar wat bi wel atigi buskone dat je de zan voor buskone moet realiseren en wanneer mensen op deze manier omgaan, aan belang voor Boeskone. Dat onder andere nogmaals meer die een pluspunt naar Amarond Kompas afasi varigo om aan Pisitoliazo. En natuurlijk hoe roep op kaba a politieke partij op die genya coalitie taki. Uno wani taki a politieke partij de komen te na pat PDD. Omdat u sap taki de meke wan boempat, de gewoon boempat in. Door ik geval dat je de woko een grote bijdrage naar ons sluiten van binnenland wat dat telefoonverkeer betreft, digitale tv, beelden en dan hetzelfde patroon dem godo. Hoe zou je dat je ten die wel Libya zo aan internet go naar de achterstand wijken, dat is een probleem. Boemvoer samen beschik aan internet en we weten dat veel goedkoper zou zijn die desma dan internet die desma op je telefoon. Maar een bedrijf moet abi denk ik dat aan de bedrijf moet gaan naar richting die ego met die ding samen op een manier de. Isabi en hoe sabi? Voor mij denk je aan je systeem. Ik hoef aan telesuur de. Go look at top food telesuur. Go look. De bepaalde bedrijven per
Tede mai balitaki lanti, regering en names en faces. Te iwani names en faces, guade zo toe bedrijf de. Daarna peos is dat ik names en faces, guade bedrijf de. De mai kita na politieke names en faces. Go da je si van awansi evi sama je si. Go luku. Go da go luku. Go da go luku. Dus als bedrijf, we vinden dat een bedrijf moet op allemaal kiezen gelijke kansen. Maar want toen mij een bedrijf je een bedrijf afvoeding. Maar trouwens een bedrijf afvoeding toch? Maar dan mij wan boko na de mij wan meke. En dan go luku fu mianga yuya of en jou kasi kwatapo. Go luku fu mianga yuya of en jou kasi kwatapo. Ga kijken. En dan de manier waar je utaki de sande, de manier waar je utaki de. Misap taki de no lobby van je taki ya. De manier waar je utaki de. Maar ga kijken dan. De man mag doen wel, maar je no mag doen. Maar de sevi maya EPD professionals. En die zegt mij ook collega's aan uit. Maar ga kijken om men voor de familie voor de accommoderen. Om men voor de mati voor de accommoderen. En go luku ook te koop dat je gewoon een keer vader. Om men boos kolen pikken de hebjengi. Wat abak je in dat gaan baag jullie vertellen. Ja, telefoons aan u hebben zeker. De berichten we lezen ding ede, want we zijn over tijd. De mij wenkt niet aan zo'n. Je kan dan bericht wie aan nummer de opbakka 878855 en natuurlijk waar nodig we reageren. We zijn over 3, dus minimaal lang aan mo. Ja. Tama ude aan zo'n bakka een nieuwe aflevering dat na een piste voor wanneer je na elfu manting dan programma ya herhalen via TV. Ja? Sorry. Chai is fileti en natuurlijk tamawe met jou ze fileti ja zo tapa FM 99.7. Ja? En dan we bespreken dit al idee voor bespreken. Lobi ala zo Joe tapanya boskopu o Denya kinta kibaka mode teke feda tapa radio wanyu bakadina en TV na tude woko elufuyum manting teke sata. Nilobi uso Joe tamoy tetama angawang nyung aflevering. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Quintaki Anabagi. No. Perder tudo, perder bacalhau. A Quintaki dei Kataki direct ere. Perder tudo, perder bacalhau. Dat water is toch essentieel. Perder bacalhau. Perder bacalhau. Bagi idea so baka anga Quintaki. Economo pouco. Baka mane polio baka. It's nonsense.